Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Schutterij Sint-Sebastiaan Schimmert, Brasserie Biijn en de gemeente Beekdalen. Welkom vanuit de nou toch wel winderig Schimmert hier. Vanmiddag hier 50 schutterieën die lopen hier, de optocht van de ZLF. En Karel van Klippenberg bij mij, daar weet alles van. Je weet alles ervan toch? Ja. Nou, ik weet heel veel, maar nog niet alles. Maar ik ben er pas 65 jaar bij, dus wat dat betreft zal het wel goed komen vanmiddag. 50 schutterieën, wat gaan we precies zijn? We zien de 3 zuidelijke bonden in Limburg die een eigen schuttersfeest hebben opgericht een aantal jaren geleden. En daar gaan we straks meer over vertellen. Nou, hartstikke mooi. Ik zie dus een meneer Neven Dik heb staan, die eens even interviewen. Ja, ik ga hem nu een paar vragen stellen. Dat is de vuurzitter van de schutterij Sint-Sebastiaan uit Schimmert, Guido Raven. Guido, wie is het tot nu toe gegaan? Kort gezegd, geweldig. Fijne feestavond gehad, vrijdagavond. Mensen hebben zich goed gedragen, daar ben je altijd een beetje nerveus voor. Het weer is goed, de temperatuur is goed en vandaag ook. Gisteren sponsorschieten gehad. Mensen waren allemaal tevreden over de verzorging, maar vooral ook over wie het geitengasvrijheid. En ik denk dat we dan heel erg tevreden mogen zijn over de afgelopen dag. En tot nu toe, wie ik het nu gezien heb, geweldig. Gwatsch. Gwatsch. Je hebt het nooit gedwongen, heb ik hier een jaar verstek moeten gaan door de COVID-toestanden allemaal. Hè. Dat was een wijs besluit van de vereniging. We hebben aan de ledenvergadering gevraagd wat wilt je. We hebben een 20 toegewezen gekregen, of we hebben ze kandidaat gesteld. Toen zou het in 22 na corona kunnen gebeuren en toen heeft de ledenvergadering gezegd, jongens, zo voor het eerste zorgen dat we de schutterie op de rit zetten. En als we de schutterie op de rit hebben, dan kunnen we ook eens nog een evenement ingaan. En dat evenement is dus nu in de voorbereiding geweest. Eigenlijk het lang, want er was organisatie moe. Maar van de andere kant, wel wijs, de vereniging is top, ze bloeit. En de gemeenschap kijkt met zich met en de volgorde is goed gekozen. Daar ben ik blij mee. Dat geloof ik, want in de schutterswereld vroegen we ons wel eens af wie aan die leden komt. Hier kent de uniformen niet aanslepen. Ja, er moest zich goed gedragen zeggen, maar dat wil wel iedereen. Maar er moest zorgen tot zijn verbinding met de gemeenschap is. En Schimmert is toch wel een uitgesproken dorp voor om die verbondenheid in de gemeenschap te krijgen. Omdat het nog een dorp van Schimmert is en niet van een grotere plaats wat de lui opslok. En dan jeugdwerk en zorgen tot ze. En jeugd is niet klein, hè. Jeugd kan ook 20, 24 zijn. En zorgen tot ze die bings. Als die in Schimmert blijven en ze willen ergens bij zijn, is de schutterie vind ik een uitgelezen plaats om bij te komen. En dat kan in andere plaatsen natuurlijk ook. Dat is een geweldig streven. Nou Guido, voor wens je in ieder geval ontzettend heel veel spaas en geluk vanmiddag. Het weer is goed. De hupste burgemeester hier bij dus daar kan niks meer fout gaan. Tondigheid nu gaat kallen met de burgemeester. Ja, voor burgemeester Erik Keurster moet natuurlijk bij zo'n evenement hier aanwezig zijn. Burgemeester, een behoorlijk groot evenement in de gemeente. Ja, geweldig. Het is een van de grootste evenementen die je als schutterijgemeente binnen kunt halen naar het OLS. Het grootste schuttersfeest van Limburg. En super trots hoe dat vandaag hier georganiseerd is in Schimmert. Moet zo'n gemeente dat ook nog faciliteren? Ja, wij doen dat samen met de schutterij, maar voornamelijk zijn het de vrijwilligers die het vandaag hier dragen. Ik heb vandaag ook 2 koninklijke onderscheidingen mogen uitreiken aan 2 krachtpachters van Schimmert die samen met al die andere vrijwilligers dit vandaag georganiseerd hebben. Je hebt zelf ook wel eens geschoten? Natuurlijk, en ik schiet ook wel eens mis. Maar, wel eens mis, dat betekent meestal raakt dan? Nee, dat is een beetje onbedeven. Ik ben geen schutter, maar ik draag wel het schutterijleven een warm hart toe. Dat doen wij als gemeentebestuur van Beekdalen. Wij hebben 9 à 10 schutterijen in ons midden. Schinveld heeft het op dit moment moeilijk. En vandaag gaan we genieten van al die schutterijen die hier langskomen, hier in de optocht. En daar ben ik trots op als burgemeester van Beekdalen. We hadden het een tijdje geleden al mogen organiseren, maar toen ging het niet door. Nee, dat klopt. Beekdalen bestaat nu 4 jaar. 4 jaar geleden was het laatste ZLF werd georganiseerd door de schutterij in Put. Sint-Sebastianus. Toen zou Sint-Sebastiaan van Schimmert zou het gaan organiseren. U weet met z'n allen dat er toen corona is gekomen. En het is ontzettend moedig van deze schutterij dat zij de handdoek hebben opgepakt en het zijn gaan organiseren. Want met al die onzekerheid niet wetende of sponsoren ook bleven aanhaken. En als ik dan zie hoe de gemeenschap rond Schimmert dit heeft georganiseerd vandaag, ja, daar ben ik alleen maar trots op als burgemeester. Je bent oorspronkelijk uit Brunsum. Betekent dat dan ook dat de schutterijen in Brunsum favoriet zijn vandaag? Nee, ik ben vandaag de burgemeester van Beekdalen en ik klap voor alle schutterijen die langskomen. Dat is een mooi antwoord hoor. Zeker. Diplomatiek, dankjewel. Ik ga even Karel zoeken. Karel, wie werkt zo gaat in zo'n schutterie? Er zijn verschillende soorten lieden, er zijn dames met mandjes lopen, er zijn schutters lopen, muziek zit erbij. Wat zit er precies in eigenlijk? Nou,
We zullen tijdens de optocht op de onderdelen ingaan. Want het gaat niet om dat allemaal uit te leggen zonder de voorbeelden. Maar in principe moesten we ervan uitgaan dat een chotterie vanuit een dorp of vanuit een parochie is ontstaan. Zo gaat in de 15e, 16e eeuw. Dat is zo oud al? Zo oud al. We hebben chotterieën uit 1300, 1200 is Limburg, 1200 nog. Maar in ieder geval, dat heb je zo te vuurzetten gehoord. Heden de dagen zijn chotterieën nog steeds actueel en heel erg geliefd in een dorp. Maar het ligt ook aan het dorp. Dus het is een gemeenschapsvereniging. Ja, de verenigingen hebben het moeilijk. Eigenlijk alle verenigingen klagen dat ze weinig leden aanwas hebben. Ja, maar de chotterieën niet. En waarom niet? Omdat chotterieën nu eenmaal verankerd zijn in het dorp waar ze vandaan komen. En dan ligt het aan de bevolking of die met die chotterieën kunnen omgaan. Of die chotterieën een kans geven. Ook natuurlijk de chotterieën die zelf chot zijn. En dat is een fenomeen wat ze in Limburg heel erg tegenkomt. In de harmonieën bijvoorbeeld. Maar zeer zeker in de chotterieën. En er is jeugdige belangstelling voor echt. Ongelooflijk dan. Ik was het vorig jaar bij het OLS en dat was de eerste na corona. Toen zoog ze meer jeugd. En dit jaar zoog ze dat er een geweldige explosie is van jongeren, van jeugdleden. En het moet... Jongeren in een stad die zullen niet weten wat een chotterie is. Maar in een dorp, weer bijvoorbeeld wie hier in Schummert, dat is bij chotterie zijn, dat is cool. Dus op school kijken die kinderen die niet vreemd aan dat die bij een chotterie zijn. Maar dat zou waarschijnlijk anders zijn als ik op een school in Heerlen zit en ik zeg ik ben bij de chotterie en ik draag een bordje. Dan weten ze niet waar ze het over hebben. Dan hebben ze natuurlijk een OLS. Een OLS, dat is vrij bekend natuurlijk, Hans Groot. Het ZLF is een klein, dat is Zuid-Limburg. Ja. 3 federaties. Waarom is dat opgericht? Waarom niet gewoon samen opgehouden dat OLS? Nou, het OLS is een heel groot feest. Hè. Dat was over 160 schutterijen op een zondag bij elkaar brengen. En dat is, na de oorlog is eigenlijk een soort weerstand gekomen daartegen. Nee, een verkeerd woord. Maar laat ik het anders zeggen. De OLS zijn 10 bonden. Dat is Belgische bonden en 7 Nederlandse bonden. En die bestonden uit Noord, Midden en Zuid-Limburg. En dat is Belgisch Limburg. Maar die Noord- en Midden-Limburgers en die Belgen, daar staat het scheten voorop. Terwijl de Zuid-Limburgse bonden, die zijn veel meer traditioneel ingericht. Veel meer dat ze zeggen van, weerhoudt uniformen, het exercitie, de oude gebruiken in het plaats zelf, wie processies en dit soort zaken. En de merk is gewoon na de oorlog dat er een onvrede komt. Die kost je niet winnen, want die Belgen... Maar een gespecialiseerde budgetten dus. Die schoten alles raak. En toen hebben ze gezegd... Ja, van een chotterie is toch eigenlijk het scheten belangrijk, toch? Hè? Nee. In Zuid-Limburg absoluut niet. In Zuid-Limburg is de chotterie een deel van de gemeenschap. En het scheten is een onderdeel. Zoals vele onderdelen zijn. Daar zullen we straks op terugkomen. Ja, bij het OLS wint dus een chotterie, maar hier zijn eigenlijk die zijn net zoveel prijzen te winnen. Je kunt geen scheetwinnaar uit, toch? Ja, de kunst de scheetwedstrijd straks winnen, maar daar houdt ze geen feest over. Dit feest wordt bij Toerboord gegeven aan een chotterie. En die zijn in 1949 begonnen in Buchten. En toen is er gelood. En in 2012 wordt de cyclus afgelopen. Dus we zijn nu bezig met de volgende cyclus. En er zitten nu nog 50 chotterieën over. Maar Schummert heeft dus in 2073, ja, dan zijn we weer er nog. Wel, ja. Dan hebben die het volgende ZLF. Oké. Dan gaan we dadelijk de optocht zien, 50 chotterieën eronder met. En ik zie overal nu met klappers en zo gaat in de hang. Dat zijn de juryleden. Ja. Wat gaan die precies doen? Die letten op verschillende onderdelen. Op dit punt wordt bijvoorbeeld gemeten de bordjesdrager. Dat begint elke shot, dat begint als bordjesdrager binnen alle bomen. En wat moet dat doen? Het bordje gewoon recht houden en strak voor ze goed kijken? Of? Netjes lopen, niet slodderen en dit soort zaken. En daar zijn nog punten voor te verdienen? Dat kind punten krijgen. Ja. Er zijn nog prijzen voor. Dan kiezen dus de tambourmajor, dat wordt hier beoordeeld in de optocht. Dan kiezen we vervolgens marketensers, maar die werden hier niet beoordeeld. Die werden straks bij het uittreden, de schoonheidswedstrijden beoordeeld. En dan kiezen de vaandeldrager, dat wordt wel beoordeeld, want dat moet défilé maken. Hè. Het had trouwens vandaag nog een beetje problemen met de wind van de vaandeldrager. Ik houd er maar van uit. Er zijn erbij die moeten hem stevig vasthouden. Ja. Goed, vaandeldrager is voorbij. Dan komt de keizer, als het keizer op konings of koningspaar
officieren en de manschappen. Ja, lijkt dat het verschil in zo goed keizer, koning, admiraal, weet ik wat ze allemaal hebben. Ja, dat papier gebruiken ze allemaal, hè, dat weet ik. Nou, het is zo, Ton, in de keizerwuste, als je 3 keer de vogel af hebt geschoten, achter elkaar. Nu zijn er ook verenigingen, dan kunnen ze hem 5 keer geschoten hebben en dat hoeft niet achter elkaar. Kijk, als we nu in Brunsum dat gehad hadden, dan word ik al lang keizer geweest, want ik heb 6 keer de vogel afgeschoten. Maar dan moest hem meestal 3 keer afzitten, dan was ze keizer voor het leven. Is dat keizer geweest? Helaas Is dat frustrerend? Nee, totaal. Ja, want ik heb... Kan je voorstellen, ja. Er is 1 jaar geweest, toen had ik gewoon 2 keer afgeschoten. En dan wordt de derde, ik zou keizer kunnen worden. En als hem dan van daarnaast wegzet, dan gaat de wereld die zak onder dich weg. Dat kan je me voorstellen, ja. Zeker als ze er zo in zit, als ze stoelen in Ja, maar luister, we hebben bijvoorbeeld Brunsum, waar ik dan vandaan kom, verzint van 1559. En er zijn 6 keizers. Oh jee. Hallo. Dat is maar Dus heel het is exclusief. Ja. Ja. Maar we hebben een prachtig keizerspaar. Ja, wat is dan koning? Koning, ieder jaar heel de Châterie koningsvogelschieten. En dat doen ze in het voorjaar, zo'n Hemelvaartsdag is ook wel zo'n dag, of Pinkstermaandag. En dan wordt geschoten op een grote vogel. Vroeger wordt dat echt een blok. Tegenwoordig zijn dat schijven van met de veiligheid. En dan proberen ze hem af te zetten. En degene dat het laatste stukje hout afschiet, dat is koning van de Châterie voor dat jaar. Oké. En de moet dan het zilver verrijken. Dat kiet van de Châterie geld. Maar dan moet er het zilver met verrijken. Dus dan moet je het kopen voor door bieten doen. Plaat, zilveren plaat. Zo'n vetleren medailleachtige zilveren plaat. Moet echt zilver zijn. En dat wordt aan die andere dingen gehangen. En daarvoor zijn die ook vaak zo lang dan natuurlijk. Ja, maar kijk, de kinderen zijn niet allemaal met slepen, want dat is veel te veel. Vooral als je die Châterie uit 1500 hebt, dan is het op de zoon natuurlijk. Die van ons liggen in een prachtige kist bij de gemeente. Die oude. Ja. De oudste is uit 1614, kent ze nog wel. Ja, dan hebben ze nog officieren, wat hebben die voor een functie? Officieren, dat zijn meestal de oudgedienden. Dus als ze in Châterie kunnen nog rangen, dat begint van onder op, soldaat of jager. En dan groeit ze op tot sergeant weer, onderofficier. En dan mag ze meestal, als ze het ouder wordt, dan kunnen ze doorstappen naar de officieren, luitenant, etc. En tot generaal, dat is meestal maar ene. En dat is dan meestal de meest oudgediende met de meeste inzet en dit soort zaken. Die bevorderingen werden ook doorgegeven. Inzet, dienstbaarheid en dit soort zaken. Ja. Dat is eigenlijk wat ze doen. Ja. Als de Châterie komt, die werden voorafgegaan door muzikanten, werden die ook beoordeeld? Nou, die werden als muzikanten niet beoordeeld vandaag, want dat is vanmiddag een aparte wedstrijd voor. Oké. Ja. Dus hoeveel wedstrijden hebben we? We hebben dus de wedstrijd van de muzikanten, we hebben de wedstrijd van het marcheren, zal ik maar even zeggen. Eerst hebben ze een défilé, achter op de werkzijde de streep. En de camera's zullen dat straks wel oppakken. Dan zien ze daar dat de tambourmajor al aansluit en begint paradepas te maken. En vervolgens komt de vaandeldrager, dat mag ook de paradepas. En de commandant geeft dan voor de officier en de troepen daar een centraal commando. En op de dus de streep, dat loopt tot hier, dat kan de camera ook zien. De eindstreep, en hier stoppen die allemaal. En de commandant, zo gauw als de laatste shot over de streep is, dan roept hij start. En dan kijken ze allemaal voor zich en dan lopen ze door. Ja, oké. Zo zit het in elkaar. Dat is ongeveer, wat zou het zijn, 75 meter? Dit is 50 meter. 50 meter, oké. Ja, het zal een beetje meer zijn. Kunnen ze even tussen de lantaarnpalen, 75 meter. Ik zei nog nemen komen, die moeten van daar kant komen. Nee, we hebben nog... Heb je beloofd dat dat heel snel achter elkaar zou gaan, na 1 minuut per... Als ze komen, zijn ze niet tegen. Dan gaat het rap. Nee, dat stoppen. Maar het is wel leuk om te vertellen toch, dat elke Châterie heeft zoveel dat défilé, omdat ze dan een paradepas moet maken, hebben die een speciale mars, een lievelingsmars. En zo hebben ze de esprit en dit soort zaken. Dan gaan die extra stram door dat défilé. Dat zult je straks zien. Oké. Dan hebben we nog geen vraag over de kostuums. Ze hebben allemaal andere kostuums. Zijn dat in de clubkleuren of in de verenigingskleuren? Wie bezit dat? Nou, ja, van oudsher was het natuurlijk zo dat als ze van het ene dorp naar het andere dorp ging, moest je natuurlijk wel kunnen zien, oh, dat zijn die van Zelven, of dat zijn die van Jobbik, of dat zijn die van Strucht. Dus ze trokken zich het aan in een rood of een scherp met een bepaalde kleur. Na de Tweede Wereldoorlog zijn met name de Limburgse schutterieën meer overgegaan op historische uniformen militair. Dus echte militaire uniformen. Het zijn nooit dezelfde uniformen als de militairen dragen, want er is altijd een soort afwijking in. Want dat mogen ze niet. Dat mogen geen militaire originele uniformen dragen.
En dan zult dadelijk ook zien dat bijvoorbeeld een schutterie als Brunsum, sorry dat ik het helemaal zeg, maar daar ben ik nu eenmaal bij, dat die jagers 1824 dragen, sinds 1974. En die hebben besloten dat type uniform te blijven houden. Andere schutterieën maken andere keuzes. En de zuidelijke bonden zijn dus helemaal ingesteld op die militaire uniform. Ja, daar wil ik het toch even over hebben. Militaire uniformen. We leven in een wereld daar gans een brandstijd. Er is op verschillende plekken oorlog. We hebben jullie uit Oekraïne zitten als vluchteling. Hebben die verenigingen zelf niet nagedacht of het nog wel toepasselijk is dat ze hier marcheert met geweren? Kijk, dat ze schieten op een afgesloten terrein, dat snap ik dan nog wel. Maar marcheren door de straten met geweren en met militaire uniformen, is dat nou kosher? Dat is vanuit welk perspectief leest ze dat oplossen. Wie wil ze dat bekijken? Natuurlijk hebben we hebben ook passie met de Oekraïne. We hebben ook uit piëteit zouden dingen niet doen. Maar in de shot, daar had een geweer om, of een geweer op de shower. Daar wordt dat met uitgedragen. En dan kunnen ze zeggen, we laten die weg uit piëteit naar de Oekraïners. Ik denk dat dat gaat wijd, want in ons hart gewoon echt voor de Oekraïners. Dus ik tel daar niet zo zwaar aan. En als ze dat moeite met hebben, dan moesten we eens een keer bij me komen biechten, dan zal ik dat laten zien wie dat wordt. Is dat een biebaantje van Nick Pastoor? Overigens een hele leuke kaplaan hier in de gemeente. Ja, prachtig. Dan moeten we nog hebben over de kleding van de keizer en de koningin en zo eigenlijk. Dat is het ook prachtige kleden, dat zien we eigenlijk allemaal. Hè? Dat is een verhaal apart. Mogen ze dat zelf kopen? Wordt dat geschonken? Is dat vast model? Dat is een verhaal apart, Ton. Nou, dan ben je met te vertellen. De koning krijgt geld. En dan wordt ervoor geacht zich hetzelfde te kopen, maar zich te kleden. En ook het schuttenbier te betalen. Ja, dure liefhebberie, hè? Dus de kan zich voor zijn koning wees dat niet zo makkelijk over is. Dus, maar wat kost er geld? Kun je een schatting maken? En een koning met een schoon koningin onder de 2000 euro komt er niet naar heen. Goeiedag. Ja, en dan een keizer met keizerin. Met een prachtig pak aan, dan zet ze er over de 7000 euro. Ja, over de kostuums en alles gaan we dat nog even vertellen. We gaan eerst eens even kijken naar de optocht, want de eerste schutterie komt eraan. Mooi. Dat is overigens de eerste schutterie, die is niet gelood, want we hebben een loting van de volgorde. Dit is de schutterie Sint Remigius uit Meersen. Hartstikke mooi. En die is in 1990 opgericht met hulp van Sebastiaan uit Schummert. Schummert heeft gezorgd dat die schutterie op de been kwam. Met marcheren, met alles, met het scheten, met de drumband. En dat is een geweldige prestatie geweest. Onder andere van mijn voorganger, erevoorzitter van de bond, Maurice Kerkhoffs. Die heeft hier heel veel werk gedaan. En laat van nu maar gaan kijken naar deze prachtige schutterie. Hij weet er maar een beetje van, zet er maar tussen een hele hoop. Hè. We gaan kijken, veel plezier. Ja, veel plezier. Karel, wat wordt er nog gedragen hier bovenop? Ja, die dragen dus de heilige Sint-Remigius, die dragen een met in de optocht. Dat is een ritueel waar de kinderen voor kiezen. En dit is een complete schutterie waar als je het aantal manschappen dus dat die onder hun hoede hebben op dit moment, dat is natuurlijk fantastisch om te zien. Er zijn meerdere schutterijen die hun heilige in de vorm van een beeld metdragen. Want de heilige en schutterijen, dat is zo'n verhaal apart. Hè. We hebben alleen de muziekjes in, hè, de rest? Wat lief? We hebben alleen de muziekjes in, toch pas? Dan hebben ze niet gekeken. Ja, dat is een beetje moeilijk. Verstond die achter de monitor, we zien het niet. Maar dan heb je gelijk, ze marcheren inderdaad in een behoorlijk tempo voorbij. Maar intussen zal de volgende dadelijk zich aandienen. En dat is schutterij Sint Gertrudis uit Amsterdam, Oostrom.
is een vaandeldrager inderdaad. Hè. Toch een beetje naar voren, Hild, de vaandeldrager. Chaterie van Austro, die heeft dit jaar voor de allereerste keer Marke Tensers in zich. Allereerst hebben ze een jaar over gedaan om ervoor te stemmen en uiteindelijk hebben ze akkoord gegeven voor Marke Tensers. En Marke Tensers, dat zijn die dames met die broodjes, met die mandjes in de heen. Mandjes en de tonnetjes. Hè? Was het moderne die voor? Ja, om de schutters te verzorgen. Er zit natuurlijk een jonge klare in of een Elske zit erin en een brood hebben ze bij zich. Dat komt vanuit het oude leger, komt natuurlijk. Ja. Overigens, de koning van Austro, dat kan dit volgend jaar keizer worden. Dat is de tweede keer koning achter elkaar. Die hebben dus een beetje sterke drank in het mandje, dus die kunnen beter nog het défilé pas aan de sterke drank. Ja. We mogen sowieso niet drinken. We gaan een klimmen volgens mij, Karel. Ja, prachtige vereniging. En hier hebben we een bielemannen lopen. Ja, wat is een bieleman? Ja, ik ga niet dat zo vertellen als er een ziek voorbij is. Dat is goed. Ja, Ton, dat is een prachtige vereniging zoals er is. Hier wordt de traditie met een grote tegenschreven. Die dan alles nog volgens het boekje van de oprichting. Als die bijvoorbeeld een begrafenis gaan ze terug naar het lokaal en dan schrijven ze in dat ze daar geweest zijn. Ook al is de kastelein niet daar, het wordt gewoon gedaan. Hè. Geweldig. Ja. Dat gebeurt ook bij een traditie, dat zit aan alles hils natuurlijk. Hè? Ja. Dat ze alles deze wie het ooit waren. Nee, ik denk ook eens veranderen. Niks. Wordt niks aangepast aan de moderne tijd. Jawel. Ja, toch? Ja, we komen op de koningen en de koningin. Ja, daar hebben ze daar een interessant weetje over. De vrouwen op de vogel schieten. En dat is voor veel verenigingen nogal een zware bevalling geweest. Dat kan Mag je dadelijk goed leggen wie dat daar precies zit? Dat kan ik niet vertellen, want de tussengang Meer is aan de beurt. Meer, Sint-Sebastianus Meer, helemaal over het zuiden. En hier lopen geen bielemannen hoor, maar sapeurs. Mag ze dadelijk het verschil eens even uitleggen? En dan hebben ze dat voorbeeld wat ze net zei, van dat behangen met de medailleachtige dingen allemaal. Hè? Ja, het zijn koningszilveren koningsplaten. Koningszilver is dat. De mooie rode jurk van de dame. wordt met trots gedragen natuurlijk. Ja. Maar het verschil tussen de bieleman en... Nou, de sapeur die komen uit het Franse leger. Maar die hebben ook een biel, zo. Ja, die hebben ze tegenwoordig nog. Het Franse leger heeft nu nog sapeurs. Complete, hoe noemt ze dat? Die zijn er niet, die lopen nog van de wijk over de Champs-Élysées. Dat zijn de mensen die voor het wegruimen van versperringen. En dat is bij de sapeurs, dat zijn de sappenleggers, de loopgravengravers. Sappen zijn loopgraven. Die hebben die gelag. En in Nederland zijn die bielemannen, die zijn er ook eigenlijk, stammen die er ook vanaf. En die worden vroeger ook wel eens om wegversperringen op te ruimen tijdens de processie. Als de protestanten processies wilden tegenhouden of dit soort dingen, dan gingen de bielemannen doen. En dat wordt nu nog helemaal nagebespeeld in Zuid-Limburg, dat die bielemannen dan... Het gaat toch heel vaak over conflicten, hè? Zo, dit ook weer. Hè? Ja, we hebben de volgende chaterie. Sint-Sebastianus IJs. Maar ik zag hier alleen maar een stokbroodje in het mandje liggen. Een stokbroodje nog in het mandje. Dat liggen ook hoersen en kiers en dit soort zaken. En daar gaat de eerste koningin voorbij. Heel stolz, zuster. Die heeft de eerste koningin die zelf het zilver dreeg. Ja, wie zit dat? De koningin, dat is maar ook een tuurtje Noordon, hè? Nou, ze mogen dit jaar, er zijn er een aantal hier wel dit jaar, waar de vrouw ook op de koning mocht zitten. En
er zijn schutterijen die zeggen, ja, dan mogen ze een medaille dragen. Maar het zilver moet dan door een man gedragen worden. Ja, wie kiest het bedacht, hè? Of vooral onvriendelijk, hè? Eigenlijk. Ja, maar ze zijn alweer heel weet gekomen dat ze nu, dat heb je dus gezien nou, in die schutterie, dat die permanent met het complete zilver op. En dat zijn toch de vernieuwingen. We gaan naar Sjaasberg. Je zou inderdaad, wat ze zei, het schreeuwen tussendoor. Dat als het einde van het défilé, dan geven ze een gil, hè? Ja, het is het hoofdfront, hè, of staat. Dat is een eindcommando om de normale pas weer aan te nemen. Als ik het goed heb, gewoon van een Zumpelveld. Saint-Georges. Want de namen die beginnen natuurlijk heel vaak met Sint, hè? Dat eigenlijk bijna allemaal, hè? Alles. Alles, ja. Wilhelmina, alles, ja, hier willen de Dalekgriever in, Ja, die is koninklijk, hè, die is van de koninklijke. Ja. Maar Saint-Georges, daar moet ik toch één ding over zeggen, dat was tijdens het OLS een verrassing, want die is een derde geworden. Dat is netjes. Ja. Maar het is ook een beetje een gelukskwestie natuurlijk, het OLS vaak. Hè? Op het einde zenuwen met scheten en één foutje. Moest kunnen zeten. Ja, maar dat kunnen ze toch allemaal wel, of niet? Nee, je moest stalen zenuwen hebben. Ja, En dat is het. Ja. Het laatste shirt moest afhalen. Als ze dan zit te trillen bij een aspenblaadje, dan kan ik die vertellen dat het niet werkt. Nee, dat moest wel gaan in de kamau worden. Ik heb daar nooit geshoot. De enige keer dat ik geshoot heb, dat waren een militaire dienst. Met een Uzi, dat 30 schoten per seconde. Dat was wel 50 jaar geleden. Nou. Ja. Saint-Georges. Mooie vereniging. Het zijn inderdaad strenge meneer Kieka. Hè? Zijn ik nog lui rondlopen met zwaarden of zo? Of wat zijn dat? Sabels. Sabels. Officieren. Oh, dat zijn officieren. Ik kan best volgens mij in de prehistorie bij een militaire dienst geweest. Hè, dat ze nog niet wisten wat de officiers en de sabel moeten dragen. Jezus Maria. Dus ik zo bij de luchtmacht, dat waren aanhangers. Ja, dat kan ik me voorstellen. Want het echt niet dat ze op retretten komen. Allee, dan gaan we dat doen. Ja. We gaan een vereniging Zongersint. Ja. De Wilhelmina. Ja. Wilhelmina Hingen, ja. Ja, die zijn toen 1908. En dan kent ze die, ja, de vuurst is een vrij jonge vereniging, hè. Tenminste 1908. En die hebben zich vernoemd naar Wilhelmina van het Koningshuis, van het Oranjehuis. Okay. Even luisteren naar de mooie muziek. Ja. Ik zie de dames die zinnig vaak lachen en de mannen zo heel streng kijken. Moet dat? Ja, de dames, de marketensers, die lopen voor het vaandel. En in principe is het goed dat die ook een beetje vriendelijk zijn. Als ze het vaandel en truc en ook de drumband, dan hebben we toch liever dat die gewoon serieus kijken. En waarom is dat dan? Het militair gedrag. Oké, ja. Dat hebben ze ook nooit Serieuze geaccepteerd zaak. vroeger. Nee, nee. Nee, want kijk,
Er zijn jullie vergeleken dit met carnavalsoptochten, maar dat is, het is echt zo. Dat is echt gedangers. Nee, als tegen een défilé zit en een eerbetoon aan die gasten, dan is het natuurlijk serieus. Maar de dames, ja, als we die strak laten kijken, dat is meestal zo. Ja, booszacht, ik weet het niet, dat moet zeggen, maar... Tegenwoordig heb je ook dames in het leger, toch? Ja, heel veel, hè, heel veel. Dat geeft nog 50%. Maar ze moeten gewoon vriendelijk lachen. En ze hoeven dus ook niet te defileren. Ze lopen gewoon door. Is dit trouwens ideaal weer voor zo'n optocht? Het waait een beetje hard. Ja. En dat is nadelig voor de ja, op zakken voor de Vaandeldrager. Ja, dat wordt hebben voor de echt sheetwedstrijden. Ja. sheetwedstrijden. Maar zoveel voor te lopen is ook wel lekker, toch? Heerlijk. Want het is juist vaak als het heel erg warm is, en dit is vaak in de zomer natuurlijk, Ja. dan hebben die van die ganz hoge mutsen op en van die kettingen die net te kort zijn, want die hangen over de kin. Dat moet toch behoorlijk zwaar zijn. Is ook zo. Ja. Hij speelt met. U kunt Linnen. Oké, Linnen, muziek. Sint Martinus Linnen. Ja, de bijzonderheid van Linnen is toen dat die tot het vorig jaar houden die de Europese koning. Want er is ook een Europees schuttersfeest, waar 30.000 schutters aan meedoen. Goeiedag. En dan kan ze koning weer. En dan is dat geworden in 2019 en door COVID is ze pas het vorig jaar afgetreden. Dat is wel helemaal speciaal dan natuurlijk als ze zo Ja, met, Leonice die had dat heel fijn gedaan van Linnen. Ik zag dat de Bieleman daar op een klein kuffertje voor zijn broek hangen. Wat was dat voor? Er zit Alcohol. hamerke en nagel, explosieven, er is het touw en al dit soort zaken. En Een dat beetje een is, gereedschapskistje eigenlijk. zo was het zien. Ja, en een nagel, een tang. Voor aan de Oostbek. Ja, prachtige vereniging. Ik zag ook nu met opgerolde matjes lopen net, achter op de rug. Dat is de sapeur. Dat is een, dat dreeg in een rugzak. En de sapeur, ja, is af om te overnachten. Daar heeft een ransel en daarop zit een soort deken, hè, waar het s'nachts op sliep. Ja. Je kunt wel heel goed bekijken. Als je de details echt goed moet hebben, dan moet je goed nadenken. Hè? Ja, er zijn allemaal voorschriften voor wie ze zich moest kleden welke attributen dat ze moest hebben als sapeur en als wieleman. Dus dit ligt vast in normen die ze ooit Er vastgesteld zijn echt hebben. normen voor opgesteld, joh. Ja, OLS-normen. Dus jarenlang is er over gedaan en dat is ook voor de jury's is dat makkelijk. Dan hebben we een eenheid daarin. En het is heel mooi om te zien dat je erop afgerekend kan zweren. Dus houd zich aan de normen. En dat geldt voor alle schutterijen. Dus ook wij als de Zuidelijke Bonden hebben ons geconformeerd aan deze normen. Oké, goed om te weten. Ja, De volgende is Montfort volgens mij. Montfort. Ja. Wat weet je over Montfort? Wat weten we van Montfort? Een hele mooie schutterij, maar ik heb er een hele bijzondere herinnering aan. Er is namelijk een... Eerst maar even de muziek voorbij, hoor. Ja. Ja, bijzondere herinnering aan Montfort, zei ze. Vertel. Nou, dat heb ik hier wat dit voor een prachtige vereniging is. Dat is nog ongelooflijk. Hè. En
is in 1983 hebben we noodweer gehad in Midden-Limburg. En in Montfort is het complete schutterfeest weggevaagd door een windhoos. En mijn vader is daar ook overleden. Door dat windhoos? Ja, ja. Jeetje. En dus is zo meer dat het organiseren van een schutterfeest geen sinecure is. Het kan soms fout gaan. In 2004 is de tent in Oost-Maarland ook weggewaaid door een windhoos. En het is altijd vingers crossed, hè, om te kijken dat het maar goed weer is en dat we geen depressies krijgen waar dit soort zware, extreme weerstoestanden in vuur komen. Dus de pap overleden bij een ongeluk wat betreft zo'n schuttersfeest. En Ja. geeft dat elke keer opnieuw weer de herinnering als er bij zo'n schuttersfeest bent? Bij mij wel. Als ik Montfort zie, en natuurlijk, ik zou het neven wie de tent omhoog vloog. En de tentpot tegen de pokken, dat vergeet ik nooit meer. Dat gaat er niet meer. Dat zit erin. Dat kan ik me goed voorstellen, ja. Maar daar heb je gezien, Montfort is een geweldig mooie vereniging. Met een magistrale drumband. Magistraal. Mauritius is terug, wat ik zo moest. En wel een hele jonge woordendrager hier. Geweldig. Ja, alleen dat de bordjesdrager voorop. Ja, hele jonge jong. Ja, ja, dat is een manneke. En zo maakt ze de chutterie in het dorp. Die chutterie die organiseert dus bijvoorbeeld elk jaar de zomerkermis, een zomermarkt. En dat doen ze al meer dan 50 jaar. En dan moet de chutterie in het dorp ook actief zijn. En dat is het resultaat. Dat is mooi. Donder. Ja, Sint-Michael. Ik zie nog dat sommige van die mannen dan naar rechts kijken en sommige niet. Dat is het défilé. Dat weet ik. Moeten ze dat allemaal naar rechts kijken? Nee, de ene man moet de guide, hè, dan loopt het vuur aan de weg op. Dan moet vooruit kijken als op zijn chef. Snap je? Ja, En daarom heet het ook ja. guide. Hè. Maar dat is een eerbetoon bij een défilé. Hoofdrechts, heb ze nooit geleerd. Hè. Nee. Is dat zo? Maar er moest toch wel op les komen, want als het niet wit zo terug ligt, Nee. dan moest het ook gaan samen zijn. Mooi. Maar als slecht en aardig is kunnen, dan moet ik Vaasschade, Sint Martinus. Karel, als er nu koning bent of koningin bent of weet ik wat bent, moest je dan ook overal komen opdraven bij andere activiteiten in het dorp? Zitten dan natuurlijk meer verplichtingen aan, denk ik. of niet? Alleen als de schutterij uittrekt. De schutterij gaat nooit uittrekken zonder vaandel, koningspaar of keizerspaar. Nooit. Dus het vaandel en koningszilver moet altijd erbij zijn. Het is net zoals bij carnaval, dat dan de verenigingen zich toch bezoeken onder elkaar als er schuttersfeesten zijn. Flauwekul houdt de virus niet aan. Dat is bij de schutterieën niet gebruikelijk. We gaan wel naar bondsfeesten. En daar hebben we respect voor elkaar en het onderling. Ja. En als de vereniging zelf een schuttersfeest heeft, is het eigenlijk voor de vereniging zelf meestal. Ja. dan. Ja. Maar dit was net Vaasraden, toch heel even. Een schutterij die ontzettend bekend is in het dorp en heel veel deed in eigen dorp. En daarom zo groot geworden. Ze hebben meer dan 100 leden op dit moment. En dat is geweldig om te zien hoe dat kan groeien.
Je hebt wel heel veel dames met broodjes en wien, hè? Ja, als ik het goed heb, heb ik er 7 geteld. Dat zijn er veel. Zijn er ook richtlijnen voor eigenlijk? Wieveel marketeers? Marketensters, nou, dit is niet vastgelegd. De kinderen, het ene hebben kinderen 2, maar 1 is geen. 2, dan zijn het dus meestal hebben ze er 4 of 6. Er zijn er ook, ik heb wel eens een die 112. En dat vind ik dan een beetje verhoudingszin. Wel, ja. Want als je dan maar veel geweerdragers hebt, dat zit niet goed. Dus soms is er 1 bieleman, soms 2 bielemannen en zo gaat het, hè? Ja, dat heeft te maken, om sapeur te zijn, dan moet dat de vliegheid van nemen. Je moet goed kunnen marcheren, je moet goed de richting kunnen houden. Dat is niet zo makkelijk om dat in te vallen. Ja, dat kan je me voorstellen. En dat is ook zeer kostbaar, hè, de uniformen. Nou, Merkelbeck. Vielen, die horen juist langs. Johannes en Clemens, je hebt toch een paar jaar geleden het OLS gewonnen, hè? Ja, in Merkenwijk. Dat was een prachtig georganiseerd OLS. In die mooie glooiende landschappen daar, naar richting Bengelrade. Dat zag er heel goed uit. Ja. Die overigens komt in 2025 hebben die het Zuid-Limburgs Federatiefeest. We zijn er toen bij geweest toen ze dus aan het kavelen waren. Ja. En we zijn er met de camera toen bij geweest. En we zijn echt getuigen geweest van het moment dat ze wonnen. Ja. Het waren ze bij net vergist op Maasmechelen toen ze gewonnen hebben. Ja. Ja, dat is geweldig. Ja. Nou, van Merkelbeek is het niet zo heel erg wiet naar Ubaksberg, denk ik. Hè? Nee, dat is... Qua hoogte zal het niet veel verschillen. Tussen blijft het flink weien, maar daar hebben ze beloofd dat ik op gaan rijden. Hè? Dus wat ik hoop dat het zo blijft. De kind ze mee gaan houden. Ja, ook Ubaksberg is een hele traditionele vereniging. Zolang als ik erbij ben, is dat een krachtige vereniging die ook een aantal keer het OLS heeft gewonnen. Wat bedoelt ze nou precies met een traditionele vereniging? Zijn het niet allemaal traditionele verenigingen? Maar die zijn sterk in het vasthouden van de tradities. Die enorme discipline in de vereniging, dat is er echt. Hè. Dus dit is oude exercitie, er zijn nog veel geweerdragers. Dat betekent dat er heel veel geoefend wordt, dus kind zal dat nooit bereiken. En dat is gewoon, dat bedoel ik met extra traditioneel. Al heb ik een paar dingen op. De vaandel dragen we echt een zweeën nog eens een keer met het vaandel. Dat maakt het meteen zo nog moeilijker natuurlijk. Maar dit is een schutterie, dit is Sint-Rochus uit Stevensweert. En Stevensweert is altijd een stad geweest met stadsmuren. En je kunt zien, wel heel duidelijk zien dat ze afwijkende uniformen hebben. Die dragen dus gilde-uniformen uit de vroegere tijd. En de marketensters, dat waren geen marketensters, maar zogenaamde soetelaarsters. En dat betekent dus ook dezelfde functie? Ongeveer dezelfde functie, maar ze noemden zich soetelaars. En de vaandelzwaaier, ook heel traditioneel,
Dat was vroeger wordt het om de signalen te geven. En die hebben zo'n venderswaaiers erbij. Ik zag ook een kaart erbij rond die wordt voortgetrokken. Ja, daar zitten zoetelaars, zo zit de proviant in. Ah, Die hebben dus veel proviant bezig. dat is meer proviant dan wat Duitsers kunnen hebben. Ja, ik heb het niet, we moeten eens controleren straks. We gaan naar Epen. Nee, toch? Wel. Epen. En weer kleintjes, hè? Ja, dat is de schutterij. Dat kent ze aan zien. Ja, even terugkomen op die kleintjes, Ton. Zo worden ze schutter, hè? Of schutterinnetjes. Hè? Ja. En dan nog even gaat over de muziek. Voor Kalle Machine soms gaat het lang door, maar voor ons is het hier heel moeilijk om te bepalen wie hel dat er bij in de televisie binnenkomt. Dus sorry ervoor als we soms een beetje te lang doorkallen. We willen zo lang mogelijk in elk geval laten genieten van de muziek. Dus we zullen zo stil mogelijk proberen te zijn als de muziek speelt. Dat moet ik even gezegd hebben. Ja, dat is goed gedaan. Ja. Anders kregen ze weer van de regie op de donderen. Onthouden. Eens kijken we. Marcelinus en Petrus, Helene. De Wereldstad. Dat is een fusievereniging. Hè? Dus er zijn twee heiligen. Dat betekent Je hebt nog een ex-militair met, geloof ik. ja, de generaal, dat is Henry Jansen. Hij is dit jaar benoemd tot generaal. Echt het generaal? Echte generaal. Maar hij komt uit een hoge functie had bij de marine. Oh, dus hij is een echte generaal van de vereniging, maar niet van het leger. Nou, dat was een BINA-generaal. Oké. BINA. Ja. Maar ik vind dit belangrijk. Ja. Veel wichtiger, generaal van de schutterie. Ja, dat zal best. Ja, is zo. Ik zou voor de generaal in het leger kiezen. Maar goed, we gaan naar jonge en oude nobele Valkenburg. Dat klinkt vreemd, net zijn ook in de centen. Hè? Ja, die zijn ook heel oud. 1460 zijn die opgericht. Dat zijn die oude en die jonge dan? Nou, dat is ook een fusie. Die heeft een aantal jaar niet gefuseerd. Okay. Muziek! Ja. Ik zou toch wel een stukje met die mandjes willen kijken wat ze bezig hebben. Ja, dat ziet dat kunnen we er straks eronder nog van. doen. Ja. De officiële naam van deze club dat is de edele, nobele, achtbare, jonge en oude loffelijke schutterijen der stad en de vrijheid van Valkenborg. Zo, goeiedag. En dat in één zin. Dat heb ze niet van truc, hè? Dat heb ik net van terug. Dat had ik al gedacht. Wat voor mannen zit dat gewoon dan? Ja. Sint Rosa. Is dat genoemd naar de kermis? Of dat is Sint Rosa kapel? Moet ik hier antwoorden? Sint Rosa kapel, zullen we maar zeggen. Ja, ja. Sint Rosa is belangrijk voor Sittard, dat is niet overal. Hè? Zeker. Ze zit al zo zeker dan zo zijn de slagen in de nek. Ik heb 27 jaar in Sittard gewoond, dus ik weet het nog. En dan dit over zeggen.
Rozo Zitter die dragen het uniform van de Nederlandse grenadiers in Franse dienst omstreeks 1812. Dat is mooi. Dat betekent dat die staarten die ze bovenop de helm hebben. Dat is een versiersel. Ach zo. En dat zijn paardenharen, gebleekte paardenharen. En wat, is dat dan een functie of is het gewoon een versiersel? Nee, het is een Ja. versiersel. Oké. Ja, het zijn echte paarden. Als ze zich voorstellen dat ze die moesten vangen. Ja, ja. Ze lag wel een kapitaaltje kosten. Van Zittert gaat voor een ganz klein beetje naar de zijkant van Zittert. Dan komen we voor een Limburg goed. Limburg. Ja, hele mooie vereniging. Ik zei niet dat de volgorde waarin ze voorbij komen ook wel eens verandert. Dat de volgorde. Dan hebben ze de Marketensers voor, achter, de shutters, de bielemannen. Nee, dan hebben ze toch niet goed gekeken. Is dat allemaal De hetzelfde? Marketensers lopen vuur ervan. Oké. Vuur ervan. En die kleine jongens die erbij lepen dan, die hebben toch die... Ja, maar dat zijn vaandeldragertjes. En Aha. dan hebben ze ook nog... Dan maakt het dat gaat uit waar die lopen. Dan moet er nog een nou, die verschil- lopen ook bij het vaandel. Ah, oké. Op de vuur, omdat ze dus niet echt bij de schutterij horen nog. Ja. Maar het is wel een manier om de jeugd te binden aan de schutterie. Ja. Ik vind het wel een beetje een LOE-cursus schutterijen wat ik vandaag kreeg. Ja, maar als ik me zo beloos, dan hebben ze in de 45 jaar in Zittert gewoond. Dan is ze jarenlang aan de televisie verbonden. Ik weet nog niks. En dan wist het nog niet. Dus... Dus, Zullen we dan die geboortegrond gaan, althans die woonplaats, Brunsum. ja, dan geeft mijn hart dan maar sneller kloppen, dat weet ze. Ik hoor net dat dit een andere schutterie Dat is. is Brunsum niet. Ik heb van de regie Sint-Joost, kent dat? Sint-Joris. Ja, waarom dat Sint-Joost toen hier komt, dat mag Sint-Joost weten. Eigenlijk zou Brunsum moeten komen, toch? Heel leuk opgemaakt toch? Ik weet het ook niet, want op Bosliesje staat nu de schutterij van Brunsum. En die hebben geen totaal overzicht op de optocht helaas. Ja goed, we kunnen zien dadelijk vanzelf Dus ja, Sint-Joost lang is is dat in ieder fluistert de geval- regie er wel in de oren wat er precies gaat komen. Zit er dan ertussen gevoegd? Ik zie ze helemaal niet op de lijst eigenlijk. Maar niks goed, We zijn op de helft zo'n beetje, dat constateer ik wel. Want Gerooien is zo de 24e zijn, we hebben 50 schutterieën. Ja. Gaat goed, gaat lekker. Ja, ja, Ik heb dat getoes ook wel een beetje kunt volgen. ja. Het is ook leuk druk langs de optocht. Zo te zien. Ja, het staat Die goed voor. amuseren Er staan bij de défilé staan hekken hier. Ik ga dat eens even kijken. Als ik de chat hier verliet, hier ongeveer staan. Nou, toch wel een lu of 200 op dat stuk défilé. Er staat ook een grote tribune waar lu op zitten. Dat is het ook vol. En dan gaat we hierop. Ja, het zijn eigenlijk helemaal vol. Als ik zo wie als ik een kijkje en ik lu langs de kant staan. Dus dat is in elk geval al heel erg mooi. En dan komt Sint-George de Als Groot. ik kijken bij Kump, dan kun je op de straat even zien. Ja, de Bronsumers komen eraan. Ik zeg gewoon.
ik zijn de wethouder van Brunsum, Hugo Jansen, de Lebogen, strak in het pak. Hugo Jansen is ook de voorzitter van de club. Ja, mooie vereniging dus. En ook weer allemaal die dekentjes, of wat zijn dat, die bewaren, matjes, dekentjes. Het is een ransel, een rugzak, daar ligt een deken op. Ja. Als je me net uitgelachen wie dat Ja. verwaart. Gerrit Trommels, even kijken, als het goed is. Heilig Kruis, Grevenbeek. Ja, Grevenbeek. Shottenmeisjes. En alle shottenmeisjes zijn schoonmeisjes. Simpel. Heel simpel. Dat zit ik ook, dat zit ik ook. Tenminste, ik heb alleen nog maar schoonmeisjes voorbij zien komen. En trotse meisjes en mooie koninginnen. Ja. Dan wordt Heilig Kruis Grevenbeek en dadelijk komt de tweede vereniging uit Grevenbeek. Waar de eerst gaat dan was voorbij Sint Laurentius Spouwbeek. Ik zei nog dat ze het vaandel een beetje zo net helemaal verticaal hebben, een beetje tegen de wind in. Hè? Nee, tijdens het défilé moet het vaandel naar voren gebogen worden. Ah, oké. Dat is de reden. Ik Buigen, dacht dat het voor de wind was. En achter het défilé trekken we weer omhoog. Ja. Ik dacht dat het voor de wind was, zie je maar weer. Hè? Ja, nee, dat snap ik. Dat ze dan ook. Maar in Spouwbeek, heb je het gezien? Ja. In prachtig dorp, er is geen café meer in Spouwbeek, maar de juterie leeft. En dat heeft te maken met de gemeenschap die de juterie een warm hart toedreigt. Ja, maar dat is ook een beetje het probleem voor die verenigingshuizen die overal weg gaan natuurlijk. Hè? Ook de chuterieën die willen een verenigingslokaal hebben waar ze bij elkaar komen, waar ze dingen kunnen bespreken, hè? Waar ze een biertje kunnen drinken. En dat wordt het dan ook moeilijker voor... Nou, dat hebben ze dus zelf. Spouwbeek heeft bijvoorbeeld de voormalige voetbalkantine. Die hebben ze helemaal omgebouwd voor als naar hun lokaal. En dat is tot behoud. Ja. Zo kunt ze zien dat een klein dorpje Grevenbeek twee schutterieën erop nahield. En grote schutterijen, dat hebben ze gezien. Is er dan nog een beetje onderlinge strijd of concurrentie tussen chuterieën? Nee, misschien zal dat vroeger wel eens geweest zijn, maar dat is absoluut niet meer. Grevenbeek hebben bijvoorbeeld vorig jaar hebben die het ZLF voor het vorig organiseren. En geloof maar rustig dat die elkaar helpen. Zo moet het ook, hè? Zo moet het ook. Voerendaal.
een rare vraag, maar kopen ze die stokbrood nu elke keer opnieuw fris? Of is dat gewoon voor de show en is dat stokbrood al 2 jaar oud of zo? Wat in die mandjes ligt? Het stokbrood is vers. Hagelen, knakelen, vers. Overigens, de charcuterie van Voerendaal, Sint-Sebastianus, is koninklijk. En er zijn meer koninklijke charcuterieën, die hebben dus bij een jubileum. En dat is omdat ze meer dan 100 jaar bestaan? Of Nou, niet alleen dat, redenen? maar de kind, bij een bepaalde gelegenheid kunnen ze dat aanvragen. En ze hebben er verschillende. De koninklijke charcuterie van Oorsbeek, deze hebben dat bijvoorbeeld ook gekregen. Ja. Maar dan moesten ze dan aan voldoen om dat predicaat koninkrijk te krijgen? Ze moest aan kunnen tonen dat ze een x-aantal jaren besteedt en dat ze als vereniging in de plaats waar ze is, dat ze er actief is, dat ze er gaat laten zien. Snap je? Dat is wel heel wichtig. En Voerendaal is een schutterij die is ook echt vastgebakken in Voerendaal. 2 keer het OLS gewonnen, in 78 en in 94. Eigenlijk zijn alle verenigingen belangrijk voor het leven in een kern of in een dorp. Hè? Maar niet zo wat voor een vereniging. Ja, dat is helemaal waar. Ja, Heerle Heide en ik zie geen heksen van de Heksenberg. Dat is zo met van, ik zie wel aparte hoeden. Dat is het erebestuur. Het bestuur van het erebestuur. Een schutterij heeft vaak een erebestuur. Er zijn of er zitten mensen lid van, betalen een bedrag. Maar in Heerle hebben ze een speciaal erebestuur en tijdens het OLS en het ZLF mogen die in wrak metlopen in de optocht. En wat metnemen in? En dan de vak? In wrak. In de wrak? Wrak. In de wrak, in de sluppe jas. Aha. Ik zeg niks. Ik werd de termen om de oren geslagen, maar ik er nooit van gehoord heb. Maar dat moet kennen natuurlijk. Natuurlijk dat ze echt moest gaan leren. De nu staat creëren. De koning van Neustadt kent de eerste prijs lachen. Werkelijk geen spel tussen te krijgen. Want? Ja, je blijft lachen. Dat blijft lachen. Oké. Ja. Een vrolijke winst dus. Een hele vrolijke mens. Begon nog als Sint-Sebastianus Margraten. Het wordt wel een beetje warmer heb ik in de gaten. Ja, hè? het zonnetje komt toe. Ja. Heb ik die beloofd hè? Muziek. Ik heb ook het idee dat sommigen sneller lopen dan anderen, klopt dat? Ik heb een wachtstempel. Ja, Margraten, een hele oude vereniging uit 1541. En die dragen al sinds jaar en dag de uniformen van de blauwe huzaren van Boreel. Ja, machtig mooie vereniging. We hebben ze dit nu notities gemaakt en zo dergelijks, maar de wist er echt heel erg van. Is dat gegroeid? Hoe lang ben je al geïnteresseerd in dit soort schutterswereld? Ik ben dit jaar 75 geworden en ik ben in 58 met de schutterie gegaan. Als boutjesdreger, trommelsleger
Van trommelslager ben ik geweerdrager geworden. Een geweerdrager officier. 40 jaar voorzitter geweest, erevoorzitter van de bond. Ik zit in die shutterswereld, die zit helemaal in mijn hoed. Dat is de grote liefde eigenlijk. Ja, ik kom ze nooit vandaan. Maar ik wil er ook niet vandaan. Ik vind het heerlijk gedoe. Ik heb in de OLS gezeten, schutterstijdschrift. Kom maar op. Nog even luisteren naar muziek en die komen van, dat is de volgende, Vals. Sint Paulus. Die gaan niks in de mandjes volgens mij. Nee, maar het is wel een heel jong, mooi koninginnetje. Dat heb ik even gemist. Ja. Dat is dan weer jammer. Wie veel van dit soort optochten, chutterie-optochten zijn er in Limburg in een jaar? Dat is de bonden, hè. En per bond zijn er ongeveer 4 bondsfeesten. Dat is 1 OLS en 1 ZLF. Daarnaast heeft de chutterie ook plaatselijke verplichtingen. Processie, koningsvogelschieten en dergelijke. Maar meestal 4. Doet overigens moeilijker. Maar dan in zeg maar een 2-3 maand gebeuren in de zomertijd. Dus dat is wel binnen elke week prijs dan toch? Elke week. En de mannen gaan nu ook stemmen op dat sommige schutterijen die willen minder bondsfeesten. Omdat het op eerste plaats is het heel moeilijk om een fatsoenlijk feest te organiseren. Moesten de lui voor hebben. Want tenten bouwen en dit soort zaken, dat is voor jonge lui niet meer weggelachen. Het zijn nog tegenwoordig hele paviljoens geworden met allerlei veiligheidsvoorschriften, eisen van de gemeente. Het wordt nog steeds moeilijk. Dat is een volgend punt. Ik bedoel, in dit land waar de regels belangrijker zijn dan de lui. Als je een schutterfeest moest organiseren, moest ze een complete vergunningen aanvragen. En dat is niet eenvoudig. Daar hebben ze kracht voor nodig. En dat is een vereniging die kracht niet in zich heeft. Dan laten ze dat liever aan anderen over. Dat is jammer. En of dit... Het is wel goed dat het een beetje strenger wordt aangepakt natuurlijk en veiliger moet. Want dan hebben ze zelf het verhaal verteld van de pap met een wegwaaiende tent. Ja, maar hallo, de windtoos, bomen zijn omgeknapt van een halve meter doorsnee. Daar kunnen ze weinig aan doen dan. Daar kunnen ze niks aan doen. Hè. Nee, maar het heeft toch te maken met de moeilijkheidsgraad is echt de zwarte lat ligt hoog, veel te hoog. Waar waren we gebleven, Karel? We gaan naar Martinus Houtem Sint Gerlach. Hier en daar het gaat bij deze vereniging. Wie komt dat? Nou, dat is evident. Sommige schutterijen vechten gewoon met het aantal leden. Dat is gewoon zo. Er zijn door schutterijen al ter ziele. Zijn er al een tientallen enkele jaren geleden geweest. Nou, een dorp als Silvent is geen schutterij meer. En dat is eeuwig zonde. En een dorp als Houtem, ja, waar eigenlijk alleen maar hotels liggen, en dat is niet veel. Dus als er veel lui van boete komen wonen, die hebben niks met die schutterie. En dan kunnen ze het vergeten. En dat zuster hier voorbij komen. Hier is 50 in de optocht, zijn er boete die 50 in andere schutterieën die mee aan meedoen. Nou, andere bonden, hè. Van andere bonden. Zoals gezegd, er zijn 7 bonden in Nederland en daar hebben ze nog in Limburg, Zuid-Limburg, nog een bond, Bergendal, maar die zit niet bij die federatie. En waarom niet? Omdat die nooit metgenomen zijn. Daar is ooit een keuze voor gemaakt. Waarom dat echt gebeurd is, dat weet ik niet. Maar die zijn er niet meer. Er zitten wie het nachtwachtgilde, die van Spekhoutser Heide. Dat is toch jammer eigenlijk? Dat is ook jammer.
Maar het moet toch weer niet te groot worden, want als ze er dadelijk 70 van maken, hebben ze een half overles. En dit is een derde overles. Dat is toch wat makkelijker te organiseren. Van Sint-Gerlach van Schenne. Ja, voor je schat. En voor hem dat? We gaan nu al naar Ja, de put, ja. Ligt Wiesje. Ligt dat even. Ja, Dat ligt bedoel ik. boven de berg. Ja. Dat is een beetje ruim zijn zo. Ja, betekent. Zijn hier een dame in het gans in het zwart voorbij lopen? Is hier een rouw? Nee, dat is een hofdame. Dat is een hofdame. Leg goed. Dat is, een hofdame die is ongeveer om de koningin te coifferen. Om die aan te trekken, dit soort dingen. Dat is wat een hofdame vuur is. Die moet in het zwart? Die moet niet in zwart, dan hebben ze allerlei kleuren van de regenboog kunnen die aandoen. Maar toevallig, ja, deze is zwart kleden. Of een donkerblauw wordt kleden. Buchten is aan de beurt. En dan vertel ik een mooi verhaal over Buchten. Buchten, ja. Eerst de muziek even. Ja. Voor ons een speciaal verhaal over Buchten hier. Ja, Vertel. Buchten is 1949 heeft daar het eerste ZLF plaatsgevonden. Dus alle besprekingen vonden ook plaats in Buchten. En dat hebben ze daar voor de eerste keer gehouden. Dat is Buchten. Een prachtige vereniging, dragen Amerikaanse militaire uniformen. Prachtig om te zien. Heel mooi. En dan moest je nog op Buchten en Dieteren liggen neveneens. Dat zijn twee gigantische schutterieën. We gaan naar Sint-Bastianus Herle. Ja, er zijn heel veel zilver, dat dan weer wel, hè, maar ook wel heel veel gaten. Hè? Ja, maar het is een schutterij uit Heerlen. En zoals zeggen, Heerlen, zo'n stad met een grote schutterie hebben. Maar hier blijkt weer dat in de Grootte grote van de stad heeft er niks mee te maken. maar de middenstand in Heerlen is ook weg. En vroeger was Heerlen een staatse vereniging met heel veel leden. Alleen is dat is vertrokken. En dit kiest er niet meer terug. Tenzij je bepaalde wijken weer oppakt. En dat is het probleem. Het moet ergens in een kern of in een wijk opgepakt worden. Ja, ja. Enthousiaste mensen moeten dat doen. Het gebeurt eerder met de carnaval dan met het engagement. Ja, ja. Martinus Born. Allemaal blije gezichten, want die hebben net een zeer succesvol Oud-Limburg schuttersfeest achter de rug. Zeer Ja, geslaagd. absoluut. Ja, ja. Dus zullen ze ook de nodige pecunia verdiend hebben.
Ja, En twee weken geleden was dat geloof ik. Ja, en de vereniging in het dorp natuurlijk, hebben hier allemaal goed metgewerkt. En die Dat hebben ze natuurlijk mogen organiseren dat ze vorig jaar gewonnen hebben. Dat zeggen we nog even erbij. Ja. Voor de lui die dat niet weten. Ja, dat is dat feest waar ze dus echt van ons kunnen schieten. Ja. Maar dat zijn 6 mensen. Ik zou binnen zeggen, is het echt hoor? Want we gaan nu nog. We gaan naar echt. Die noemen we ook wel eens de schlek. Het zilver, af en toe verdwijnt dat wel eens. Sommige verenigingen zijn ook wel eens kwijt, zo hier en daar. Dat is pas 2 keer gebeurd. 1 keer in Brunsum is het door het gemeentehuis gestolen. Daar is het weer teruggevangen. En in Kerkroo is het een keer opgeruimd door RD4. Wie ze de Rabobank moesten opruimen, hebben ze het zelf op ongeluk metgenomen. En dat laatste, daar ben ik het nog niet helemaal over eens. Maar Brunsum wordt echt gestolen uit de hal van het gemeentehuis. En een politieman, bijgenaamd Rappe Fredje, hebben toen weer gevangen. Die hebben ze in de auto op de hei. Dat is belangrijk voor zo'n vereniging. Ja, Dat is, mijn god, toen 1600, 14, 1500, allemaal oude materialen. Dieteren, Stefanus. De kleur blauw is wel heel erg vaak voorkomend, heb je zo. Dat komen ze vaak tegen militaire uniformen. Ja. Dit is ook een Amerikaans marineuniform, legeruniform. Ja. En als die officieren komen, dat zijn allemaal gezichten die je al 60 jaar kent. Want wie echt klein wordt, worden die ook klein. En die zo ter schulpen bij, dan begin ik nog met men Een geworden. beetje samen de carrière parallel opgebouwd. Zeg maar. Samen oud, hè. Samen oud. We gaan op de zuchtende zusteren uit Zusteren. Dat zei volgens mij Wim Zonnevaart ooit. Kijk, dat weten we al. Dat weten we al. Ja, het bronsgroen eikenhout. Het is misschien wel hangig als er iets speelt wat nu kunnen metzingen of metklappen. Hè? Als er zo lang défilé moest. Hè? Succes verzekerd. Hè. Op de OLS spelen ze stevast dit lied, hè, omdat het een trommel- en fluitenkorpus is. Dan huur je dat. Dat hebben ze ook wel halen als trommelaar, maar dan weten de lui niet wie ze dat moeten inzingen. Moest natuurlijk een beetje als vereniging ook een beetje tactisch kijken wat voor een liedjes als ze bij zo'n défilé speelt. Hè? Toch? Want dan brengt we extra punten op, toch? Of nee? Nee? Absoluut niet. Nee, nee, nee. Enthousiasme van het publiek, Dit denk is ik met. gewoon, nee, dit is gewoon leuk voor de lui, dan zingen ze dat met. En dat is ook, ja. Wat wil ze nog meer? Als het Limburgs volk ziet, hebben ze zingen. Het vergonnen Wielder. Ja, Dan zal onze cameraman blij met zijn, want hij komt er vandaan.
die paren die ze zien slopen, dat is net immer man en vrouw. Hè? Maar dit is ook heel prachtig om te zien dat de bezetting zo mooi is. Hè? 8 officieren, kiesvertoon, geweerdragers achterlip. Dat zijn ja meer dan 20 mensen. En opvallend is dat er nog geen marketensers bij zijn in de Wieler. Maar we weten dat dat gaat nog komen. Maar deze is puur traditioneel. Dus even voor die stellen die lopen, dat is net immer man en vrouw. Hè? De koppeltjes die rond metlopen. Tot nu toe heb ik alleen nog maar man en vrouw gezien. Maar nou, dat bedoelt dat ze niet getrouwd zijn. Ja, sorry. Ja, nee, ik dacht dat ze even naar de moderne tijd ging. Dat hebben we nog niet gezien. Dat hebben we nog niet gezien, dat de koning... 2 dames of 2 heren of zo, ja. Bijvoorbeeld. Maar ja, aangezien het toch een traditionele wereld is, zullen ze dat wel eens na gaan doen, denk ik. Maar dat hoeft nog niet. Ja. Hoeft het niet in alle dingen op te dragen natuurlijk. Daar ben ik het helemaal met eens. Ja, Holtum. Ja. Martinez. Ja, mooie vereniging. Ja, absoluut. Mooi strak, mooi dit zwart. Ja, mooi gedisciplineerd. Nieuwe exercitie. Ja. Als ze de geweer over de schouder dragen, is het nieuwe exercitie. Lopen ze op geleden van 3. Aan de oude exercitie dragen ze het geweer hangend aan de schouder. Lopen ze met 4. Je mocht er zelf kiezen welke exercitie dus. Ja. Dus wel qua training is wel anders. Ik bedoel, de oude exercitie is uit 1914. En de nieuwe is weer 54, die het leger nu nog hanteert. Maar die oude, dat is een hele, moet ik het zeggen, een hele eenvoudige exercitie om boerenjongens, hè, die nog lezen, nog schrijven, om die dat te leren. En liep daar wel soms reden voor discussie in zo'n vereniging, van pakken voor de oude, pakken voor de nieuwe? Nee. Dat beslist dat? Het is er. De beginselchaterie, Alfred een commandant, is een commandant pro-oud, pro-nieuw. Dat wordt direct na de oorlog worden alleen nog maar oude exercities. Kent ze dat net tussendoor bij Sille? Mag dat niet? De kens, maar waarom zou ze dat in godsnaam doen? Geen idee. Dus nee, ik heb ook geen idee, maar loop maar daar ook maar niet door. Oké. Sint-Geert. Ja. Het begint op te scheten, voor hebben we nog een stukje 4 denk ik. En dan komen we weer muziek aan, dus soms voor even... Ja, dat is de 4. Eigen chaterie. Ja, maar dat was vroeger een eigen gemeente ook. Vroeger zit dat altijd zo geweest. Hè.
Dus het is dus ook dat Sint-Rosa zit bij bond Sint-Gerardus en deze zitten bij de bond Eendracht. Dat hebben ze van meer weekenden zit er natuurlijk ook een vrij grote stad. Het stad Broek hebben ze nog, hè? Onder andere hebben die ook een eigen chaterie. Dat weet ik niet. Maar er zijn natuurlijk in het verleden rond parochies, rond zo'n gehuchten, voor chaterieën. Maar op ik over. Ja, Ton, het is heel mooi om te zien. Ja, mooie koningin, zei ik hier. Mooie koningin. Ja, maar het is heel bijzonder, want bij het Koningsvogelschieten schoten maar 6 leden, omdat jonge mensen steeds meer dat niet willen. Maar er waren 2 dames en zij als 19-jarige schoot hem af. Dat is knap. En dat was Marieke de Jong. Dat is hij daar met het geil wat net leeft ook. Ja, Ja. en dat is koningin nu, hè. Geweldig. Dat betekent dat we er nog 3 te gaan hebben als ik het... 48. Nee, 4. Sint-Joep, Steen. 3 dus, ja. De laatste 3. Wat we er krijgen is Steen, Schwekense en Mechelen. Dat zijn de laatste 3. De muziek is nog een beetje wiet weg, maar het komt er langzaam aan. Bordjesdragers zijn toch eigenlijk wel altijd klein. Dat is een soort traditie geworden, denk ik. Hè? Daar begint de shot, daar begint de jonge shot. Ik ben ook zo begonnen. Ik kan me nauwelijks voorstellen tegen bordjesdragers, zo ganz klein. Ik word een heel aandoenlijk manneke, zachten ze. Als je wat te horen. Ja, Sint-Jobus Steen is een hele mooie club. Die zit hier met een hartje, een oud steen onder aan de arm. Prachtig. Hartje Oudsteen. Oudsteen, oké. Ja. Dan heb je de Rogges, hoeveel in de buurt of zo. Heb je de Rogges in de buurt? Steen. Toch? Nou, dat ik dit helemaal. Is dat een steen, toch? Nee. Nee? Rogges? Ja, Rogges hoeveel, wat een steen. Hoe weet ik dat? Ja, serieus. Serieus. Maar dat maakt niks goed. Nog 2 hebben we er. Schwekense op de berg. Nou, hier is een prachtig voorbeeld. In Schwekense wordt geen shotterie meer. Maar een aantal enthousiastelingen hebben zich weer gerapt en zijn weer met de shotterie verder gegaan. Kijk wat er van over is. Dat is geweldig. Met de kant van een geweldige berg afstand. Ja, prachtig. Als het in een dorp werkt, dan werkt de shotterie ook. Nou, we kregen de laatste. Als het goed is, moet Mechelen. Dan nog over even naar Sint-Sebastianus.
Karel, dit waren de laatste volgens mij, hè? Ja, in de voorbijmars van Mechelen, 50 schutterijen. Wat vond je er nu zo van als absolute leek in het schutterswezen? Ja, dat is prachtig om te zien, maar daar moet je Ja. inderdaad wel een beetje verstand ervan hebben om te kunnen Ja. zien wat ze zoekt natuurlijk. Hè? Ja. Beetje Daarvoor lastig dat ze de nu bedanken. Ik zou de Geer willen uitnodigen om het volgend jaar helemaal gratis 1 jaar lang stage te lopen in Bronsum. Met een pak aan en geweer op de rug naar alle schuttenviers, zodat er eindelijk eens gaan leren wat het Limburgse schuttersleven in zich heeft. Mag ik er nog even voor nadenken? Nee, gewoon komen. In elk geval hartstikke bedankt voor de toelichting. Ik heb gekeken naar de 50 schutterieën die hier in de optocht in Wielder, niet de Wielder, en Schimmert hebben rondgetrokken. Fijn dat je gekeken hebt en wellicht zien we ons binnenkort bij een of ander evenement. Fijne dag nog en tot ziens. Tot ziens. Deze uitzending werd mede mogelijk gemaakt door schutterij Sint-Sebastiaan Schimmert, Brasserie Biijn en de gemeente Beekdalen.